ogenblik arriveert even een treintje met een, zoals wij dat noemen hier, Joekskapel, voor een hoop van jullie dweilorkest. Die stopt hier. Dan gaan wij een optocht naar het stadhuis van Venlo. Daar willen we graag eerst met alle hoogheden alleen een foto maken en vervolgens een groepsfoto van iedereen. Ik vind het fantastisch dat er zoveel mensen zijn, ook uit andere delen van Nederland, van boven de rivieren en uit België, om daarmee aan te geven dat we hier vandaag wederom de carnavalsencyclopedie gaan presenteren. Het carnavalsboek van Nederland. En ik vind dat een grote eer dat ik het hier mag doen. Het was hooggeëerde carnavalsprofessor Theo Fransen, waar bent u? Ik heb u al de hand geschud, daar staat u. Hartelijk welkom. Waarde jonge opvolger Sander Matthijssen, die heb ik ook al gezien. De twee scribenten van het boek. En natuurlijk moet ik ook welkom heten onze vorst Joekjes de 11e van de oudste carnavalsvereniging van Nederland, Jokers. En hoogheden van binnen en buiten de stad. Dames en heren, wij zijn hier getuigen van een bijzondere samenwerking. Als bijna 80-jarige ook bewust bezig geweest met het overdragen van kennis en cultureel erfgoed aan de volgende generatie. En die van carnavaloog Sander Matthijssen. Delegaties uit de lage landen, uit het Belgische, zijn hier naartoe getogen op deze prachtige zaterdag om een fantastische herfstzon door de binnenstad getrokken om deze boekpresentatie van Theo Fransen en Sander Matthijssen bij te wonen. Het eerste boek heb ik met veel plezier doorgelezen en ik heb er ongelooflijk veel feitenmateriaal kunnen opnemen. Want als iemand zeer nauwgezet
en doet aan waarheidsvinding, dan is het wel Theo. Maar ook naar onze buren in Duken, waar we een aantal malen te gast waren. En dan valt me op, dames en heren, hoe bijzonder Theo ook vertoeft in die kringen. Niet alleen in het Venlose, niet alleen bekend in zijn geboortedorp Forte-Mullum, een dorpje met 2 straten, een kerk en een kroeg. 2 kroegen, excuus. Maar beste Theo, je bent eigenlijk een Europese grootheid. En ik denk dat ik spreek namens alle afgevaardigden hier uit alle verenigingen uit Noord- en Zuid-Nederland. Dat iedereen met plezier naar deze bijeenkomst is gekomen, vooral om dat respect naar jou toe te tonen. Hoeveel gaten het Brabantse kent, Kielegat, Krabbegat, Lampengat. Over het carnaval in de stad van onze burgemeester, Deventer, oftewel Koekstad, waar de carnavalsvereniging De Doorzakkers de scepter zwaait, een rood gekleurde zakdoek om de hals, een zwart petje. En als je klein was, dan was die gevuld met krantenpapier, want die moest toch een paar jaar mee. En ik zie dat de afgevaardigden uit Krabbegat, uit Bergen op Zoom, dat ze dezelfde traditie hebben gehouden daar in Bergen op Zoom en met heel veel trots ook zich laten zien. De veelzijdigheid van onze carnavalscultuur is zichtbaar hier in dit stadhuis van Venlo. En dat is de rijkdom die we hebben in het Europese. De rijkdom van traditie, van invulling in het theater van het leven. Want zo zie ik het carnaval, oftewel de vastelovend. Ik hoop en ik verwacht dat het boek ons allen zal inspireren om door te gaan met deze prachtige traditie, onze prachtige cultuur. Dank u wel. Vorstjoekjes de 11e, Raad van 11, carnavalisten uit Nederland en Vlaanderen. Burgemeester, Sander en ik zijn het college van BMW buitengewoon erkentelijk dat wij deze presentatie hier mogen doen in het Huis van de Stad. Iets over dat nieuwe boek. Ik zeg daar niet te veel over, want tenslotte is de bedoeling dat u dat koopt. Maar herhalen malen. Ik vind het belangrijk om te benadrukken dat een carnavalspyramide met aan de top de sterren die ik net noemde, een brede, solide basis moet hebben. En die basis die is er gelukkig. En de verantwoordelijkheden van u allen is om die basis ook overeind te houden. Intussen zijn er allerlei handjes gegeven, maar ik wil toch heel even de revue laten passeren in een nutshell wie hier vandaag allemaal aanwezig zijn, burgemeester. We hebben de oerleputers uit Sneek. We hebben de narren van Pitlo uit Assen. We hebben de eileuvers uit Zwolle. We hebben de blauwe schuit uit Nijmegen. We hebben de keienscheiters uit Wijk bij Duurstede. We hebben de marktzotten uit Gouda. We hebben de stichting Vastelovend verborgen achter die pilaar uit Krabbegat. We hebben stripperschat uit Valkenswaard. Mag ik even de formatie, de metworst uit Forte-Mullum, uit Boksmeer even naar voren roepen. En vorstjoekjes, zou u eens even willen kijken naar dat jaartal wat er op die shirt staat. 275 jaar ononderbroken traditie. Deze jongelui komen uit Boksmeer. Waar speelt hun wedstrijd zich af? In Forte-Mullum. Die vorstjoekjes had ik al genoemd, maar ik vergeet, dom genoeg, de keiteraars uit Stijl, een zeer oude en zeer unieke vereniging. Waar zit die in Duivel ergens? Daarachter. Ik vergeet het clubje van Sander. De Driekes, een heel unieke, een heel uitzonderlijke formatie. En ik vergeet de wortelenpin van de andere kant van de Maas.
Nee, excuses. Maar goed, we hebben hier in ons midden de vereniging Peer Stoet uit Herenthout. En 93. We hebben de Stadsbinken uit Geld. En als eerste noemen Lieveke, dat betekent Limburgse Vereniging voor Carnavalsevenementen, die met z'n allen proberen dit feest in goede banen te leiden. Onze goede vrienden. We hebben hier de formatie van de BCL, de Bond van Carnavalsverenigingen uit Limburg. We hebben de Carnavalsfederatie uit het Brabantse land, onder aanvoering van Rob van der Laar, in een recente verleden de minister-president van de Oeterdoogse Club. We hebben de Carnavalsfederatie uit Noord-Holland achteraan. Geweest zijn. En door een gelukkig toeval kruiste Sander mijn pad. En snel had ik het gevoel, dat is de ideale partner om mee in zee te gaan. En gelukkig was inderdaad dat leeftijdsverschil voor hem geen verletsel om met mij deze forse klus te klaren. Wel heeft hij de omvang ervan onderschat, ik toog zelf ook. En hij heeft zeker te licht ingeschat hoeveel eisende partner ik ben. Kom ik zo op terug tegen. Ik ben Sander dan ook bijzonder veel dank aan hem verschuldigd, want zonder hem zou het niet gelukt zijn. Dan nog één regel tot slot en die is gewijd aan de dame daar met die rode hoed. Want die heeft weliswaar kunnen constateren dat ik zelden zoveel thuis ben geweest. Maar eveneens kunnen constateren dat ik in maanden... Theo heeft het ook al aangehaald. Ik vind dat een heel mooi compliment, Theo, wat jij hebt gemaakt. Een prachtig product tussen een man uit Brabant, Forten-Mullen, die naar Venlo is gekomen. En wat ik ook zeer bijzonder vind, is dat je in 1984 hebt gekozen voor een co-auteur aan de andere kant van de brug. En je weet wat ik dan altijd zeg, dat is de goede kant van de Maas, want daar komen die wortelenpinnen vandaan. En je hebt weer die voelsprieten uitgestoken en je hebt gezegd, ik pak weer zo'n wortelenpin, want die hebben goede wortels en daar kan ik die klus mee klaren. Daarnaast heb ik aan de wieg mogen staan van een prachtige vereniging, het Groet Venlo's Vastelovensgezelschap de Drekens, die voorop gaan in deze hele gemeente Venlo. En een unieke vereniging zijn. Ze staan er in het midden als edelmannen met een prachtig nar. Fantastisch jongens dat jullie er zijn. En ik wil dat extra benadrukken, omdat dit jeugdige initiatieven zijn. Want ik heb wel gezien, en dat zie ik nu ook vanmiddag, dat vastelovend, vastenavond, carnaval, geef het biertje een naam, maar het verbroedert. We zijn alle twee lid van de Stichting Limburgs Carnavalsmuseum. En tot mijn grote verbazing, bij Wilhelmina, de plaats waar we allemaal hebben verzameld, zegt Theo na een vergadering tegen mij, Sander, kom eens even hier, ik moet jou wat vragen. Zou je met mij een boek willen maken? En vanaf dat moment zijn Theo en ik in een achtbaan gestapt, waar we pas vanmiddag uitkomen. Ik moet zeggen, Theo, het is een aangename rit geweest. Af en toe, en dan zal ik niet liegen, heb ik je ook een klein beetje vervloekt achter mijn computer. Dat ik dacht, oh jee, daar komen we weer. Want eigenlijk wat jij vertelde over jouw vrouw, kan ik ook over mijn vrouw vertellen. Maar jullie snappen natuurlijk dat wij ook hopen dat jullie wat boeken mee gaan nemen. En voor de speciale prijs van €25, meneer de burgemeester, die heeft u toch maar weer verdiend vanmiddag, worden die boeken aan de man gebracht. En het is mij een hele grote eer geweest om op deze manier met Theo Fransen te mogen samenwerken. En mijn kennis kan nog lang niet tippen aan wat Theo allemaal in zijn hoofd heeft. Maar ik denk juist wat Theo ook verteld heeft, dat die koppeling van onze kennis en ervaring heeft geleid tot deze prachtige nieuwe carnavalsbijbel van 256 pagina's.
En mocht u het niet interessant vinden, dan is dat zoveel papier dat u daar zeker een avondje de open haard van kan laten branden. Maar ik denk dat u met mij eens zult zijn, als u dit kleinood gaat zien, dat dit een plaats verdient op het nachtkastje. En ik wil ook de burgemeester en de gemeente Venlo heel hartelijk danken voor alle inzet en ook de flexibiliteit die jullie hebben laten zien om dit op zo'n korte termijn nog mogelijk te maken. En dan denk ik, het eerste exemplaar zit in het koffertje. Wellicht, Theo, kun jij het koffertje overhandigen aan de eerste burger van deze fantastische stad. Dat u in aangename zin verrast zult zijn door de inhoud. De beide heren. Ja, het is voor mij natuurlijk een ongelofelijke eer als iemand die nota bene hiervoor als burgemeester uit een carnavalsvrije gemeente komt. Het was zo protestant en zo fien. Er waren ook alleen maar bijna zwarte kousen te ontdekken. Ja, een bijbel is voor iemand die hier een fellow burgemeester mag zijn. Zeer bedankt nogmaals. Ja, zo is hij helemaal. Ik moet echt zeggen, dat is spotgoedkoop. Ik heb nog wat grappig en dan ligt er direct. Ik heb een weekje.